Dag mensen, een hele goede morgen en welkom bij Koerskijken met John. Ik ben de Bitcoin Consultant en dit filmpje is educatief in aard en geen financieel advies. En we gaan kijken naar de koers van Bitcoin, want die dropte hard. Nog harder dan dat ik had verwacht eigenlijk. We gaan kijken naar de analyse. Tussendoor ga ik het hebben over ja, hoe je hier nou mee omgaat. En voor de nieuwelingen, dit is crypto. Crypto stijgt hard, maar daalt ook hard. We zijn vanaf maart volgens mij iets van 300% omhoog gegaan. En nu dalen we met 30%. Dus dit is niet iets nieuws. Voor degene die al bijvoorbeeld sinds 2017 of er eerder in zaten. Ja, je ziet dit soort drops zie je gebeuren. In de bullrun van 2017 hebben we 4-5 keer volgens mij dalingen gezien van 30 tot 40%. En vaak is dat ook een shakeout, zoals we dat noemen. Waarbij de mensen die nieuw ingestapt zijn in paniek raken, in paniek verkopen en dat wordt dan uiteindelijk opgekocht en daarna zie je de koers weer omhoog gaan, waardoor de mensen daarna weer gaan terugkopen. De situatie is nu natuurlijk wel net iets anders. We hebben natuurlijk een grote crash gehad in de traditionele wereld ook in maart. Die zijn naar tophoogtes gestegen en die zien er op dit moment ook wankel uit. En als die verder gaan zakken, dan denk ik dat Bitcoin daar ook in mee zal gaan. Dus potentieel zien we nog veel meer rood komen. Maar goed, dus we hebben nu volgens mij een 20 of 10% drop gehad, 20%. Het kan nog erger. Als je in de game zit voor de lange termijn, ja, dan zou ik gewoon even niet kijken de komende dagen, komende week, want het kan erger worden. Op de lange termijn ben ik zeker nog bullish. De structuren zien er nog goed uit, maar het is wel een grote drop naar beneden. Goed. We beginnen met de Fear and Greed Index en die stond een paar weken geleden, stond hier rond de 84 inderdaad. En toen zei ik al, ja, die extreme greed, we zien altijd als die greed zo hoog staat ook, dat er daarna een correctie komt. En dat kan soms even duren voordat dat gebeurt. En we zien nu dus dat we van gisteren 79 extreme greed zijn we naar fear gezakt. Persoonlijk denk ik dat we nog naar extreme fear moeten voordat we de echte bounce krijgen. Maar dat gaan we zo direct op de grafieken bekijken in ieder geval. En in de afgelopen weken heb ik gezegd, heb je mooie winsten gemaakt? Het is nooit erg om wat winst te pakken. Niemand is daarvan dood gegaan. En dat betekent dus niet dat je alles moet verkopen, maar dat je in ieder geval wat winst moet nemen. Want als je die daling krijgt, dan heb je in ieder geval mooie winst gemaakt. En je kunt eventueel ook terugkopen en voor de langere termijn. Goed, van 79 naar 40. En als we kijken naar de Bitcoin futures grafiek, dat is dus waar de grote jongens voornamelijk traden, dan zien we dus die gap, die is al lang gesloten. Dan hebben we nog de gap op 9615 tot 9370. En dit is ook het moment waarop iedereen hierboven zegt allemaal, ja, als er een dip komt, dan ga ik kopen. Nou ben ik eigenlijk ook benieuwd, wie van jullie heeft dat ook gezegd en zijn jullie de dip al aan het kopen of wachten jullie tot die nog verder dipt? Anywho, er zit nog een gap op 9615 tot 9370 en ik verwacht eigenlijk dat we die wel gaan sluiten ergens de komende dagen. Op de lagere timeframes zien we wel een bullish structuur, die had ik net recht staan. Maar even kijken, ja, dus we kunnen hier een bounce omhoog verwachten en dan door naar beneden om die gap te vullen. Dat is in ieder geval wel de volgende target als we naar beneden gaan. Er zit ook een kleine gap op de 7665 tot 7610. Of we die gaan vullen, ja, dat weet ik ook niet eerlijk gezegd. We gaan zo direct kijken op de hogere timeframes, maar we moeten in ieder geval in acht houden dat daar een gap zit. Goed, wil je ook weten wat future gaps zijn? Ik heb er een filmpje over gemaakt waarin ik het, nou, als het goed is, simpel uitleg. En die vind je op mijn kanaal. Als je onder deze video op hashtag de Bitcoin Consultant klikt, dan kom je daar terecht. En dan kun je zoeken op wat zijn futures gaps. En vergeet je dan niet te abonneren op het kanaal, waar nu dan de knop video bewerken staat. Dan, even kijken, de Evening Star Reversal. Krijgen we die nu inderdaad? Op de maandelijkse timeframe zien we dus dat de koers hier eigenlijk een indecision candle had. Een beetje besluiteloosheid. Het was positief gesloten, maar we zijn toch flink gaan dumpen. En we hebben ook op dit moment de 10.760 verloren als support. En op de maandelijkse is de 0,382 Fibonacci op 9.191 de volgende target. En ook vanaf deze beweging omhoog is dat dan de Fibonacci neergezet. En ja, dat is nog steeds positief en we zouden een hertest kunnen krijgen van de uitbraak van deze grote pennant. En ook dat zou nog bullish zijn. Als we daaronder gaan sluiten, dan wordt het negatief en dan kunnen we ook diepere rode cijfers verwachten.
Maar we willen hier op de maandelijkse in ieder geval boven sluiten. En we zouden hier dus potentieel nog steeds dat evening star reversal patroon kunnen krijgen. En dat betekent dat we waarschijnlijk nog iets dieper zullen zakken. En dan nog een of misschien wel twee maanden zo'n langzame slide, een langzame daling naar beneden. En dat zie je eigenlijk terug in dit plaatje. Hè. Dus je hebt bullish momentum, dan krijg je een evening star reversal patroon. En vervolgens heb je een grote rode candlestick. En er kan dus ook een wick aan de onderkant komen. Waardoor we dus boven die bovenste trendlijn sluiten. Om vervolgens 1 of 2 maanden rustig of langzaam saai naar beneden te gaan. Waardoor mensen ook hun interesse zullen verliezen. En juist dan zouden we weer terug kunnen gaan naar boven. Is er potentie voor meer downside naar beneden? Ja, dat is in dit plaatje wel zo. Op de Bitcoin koers zou ik dat niet per se verwachten. Goed, de wekelijkse. We zijn net in de Golden Pocket regio terechtgekomen. Tenminste, daar zitten we nu. Ja, dus gisteren hadden we nog die 12 EMA support, geloof ik. Dit is eigenlijk ook een volgende target. En dat is de candle closes en support hier van de vorige opwaartse driehoek die we hadden. En dat zit dus op 9700 tot 9600, waar ook die futures gap zit. Dit is een redelijke drop en eigenlijk wil ik het liefst zien dat we de wekelijkse weer boven die Golden Pocket sluiten, boven die 10.351. Maar dat zou dus kunnen betekenen dat we eerst op de dagelijkse nog dubbel moeten gaan naar beneden. Dus dat op de wekelijkse en we zagen ook dat de RSI hier overboord was. Dat was een signaal die ik al een paar keer heb benoemd. Dat was een indicatie voor een top. Dat hebben we nu dus ook gekregen. Dan Bitcoin op de dagelijkse. Daar hebben we dus die head and shoulders gehad. En veel sneller dan verwacht hebben we ook de technische target bereikt. Dat zie je, dit wit streepje was het technische target wat ook samenvalt met die $10.000. En je ziet ook dat we hier wel tot stand komen. $10.000 is wel een psychologisch rondgetal wat vaak als weerstand functioneert, maar nu dus ook als support. Betekent niet dat we niet verder naar beneden kunnen zakken in de komende dagen, maar dat we hier in ieder geval wel een tijdelijke bounce kunnen verwachten. Potentieel richting die 10.500, wat dus eerder ook support was en nu waarschijnlijk dus die resistance wordt. Dus dat op de dagelijkse en hier hebben we dus, we hadden het opwaartse scenario, dat is helaas verloren gegaan. Ik zei al, als we die 0,382 Fibonacci en de lijn hier behouden, dan is dat positief. Verliezen we die, dan wordt het een slechter verhaal. En we zien hier dus ook dat die opwaartse driehoek, we vonden support hier voor gisteren of eergisteren. Daarna zijn we de uitgebroken en flink gaan dalen. 0,382 Fibonacci is ook gebroken. Ik weet niet of ik dat nou in de video zei op mijn kanaal gisteren of op de Bitcoin Magazine video. Maar ik zei ook, hier onder die 0,382, onder die 11.150, daar zullen we waarschijnlijk veel stoplossen zitten en krijgen we een snelle cascade naar beneden. En een beervlek op de 4 had een target van 10.750. Daar had ik ook een bounce verwacht. Nou, we zijn flink doorgegaan naar beneden richting die 9.981 op de Bitstamp grafiek in ieder geval. Dus dat is een flinke drop. We zien op de RSI dat we een kleine bounce hebben. Dat we op de 33 zijn gekomen. En eerlijk gezegd verwacht ik ook dat de RSI op de dagelijkse nog richting oversold moet. Dus onder die 30 moet. Wat betekent dat we ook een daling kunnen krijgen. En dat zou mooi samenvallen met het vullen van die gap op 9600. Voordat we een grotere bounce krijgen in ieder geval. En op de lagere timeframes zien we het volgende. Even een beetje inzoomen. Dus wat er gisteren gebeurde. Dus we hadden die bear flag. Die had zijn technische target bereikt. Die rond de 10.750. En ik had eerlijk gezegd daarna een bounce verwacht. Dus we hadden hier een long genomen. Met een stoploss. Die is eruit gestopt natuurlijk toen we verder door gingen naar beneden. Je ziet op de lagere timeframes dat we wel die lijn eerst een beetje volgden. Maar daarna toch een bear flag vormden en weer naar beneden gingen. Dus dat was op de 1 uur. Dus we hebben hier eigenlijk, ik was gisteren helaas niet meer aanwezig. Ik had ook niet verwacht dat we zo hard zouden vallen. Dus je had hier weer zo'n bear flag rising wedge structuur. Die is ook naar beneden gebroken. En daar zijn we dus beland op die $10.000. En wat we nu zien is dus dat op de 4 uur, en of we zitten hier op de 1 uur, het is duidelijk dat de bears ze overhandig hebben. Dus we zitten onder die 12 EMA, onder die 26 EMA. En zolang we daaronder zitten, hebben de bears de overhand en kunnen we meer downside verwachten. Wat we wel zien op de, overigens wat je ook hier ziet, enorm bear volume natuurlijk. Dat laat nogmaals zien dat de bears hier de overhand hebben. Op de lagere timeframes, wat ik net ook heb gedeeld in de Discord groep, of eerder vanochtend,
is dit scenario hier. Niet alles blijft natuurlijk alleen omlaag gaan. De 4 uur RSI die is flink oversold. Hè, die zit op de 16. Dat is heel erg diep. Maar dat kan gebeuren. Daar waarschuwde ik gisteren ook al voor. Dat de RSI die kan heel diep zakken. Het kan nog dieper. Volgens mij heeft hij ooit wel eens op 3 gestaan ergens. Maar wat we nu dus zien op de lagere timeframes is het volgende. We zien hier een opwaartse driehoek. Die kan naar boven uitbreken, die kan naar beneden uitbreken. En daarbinnen zouden we ook een grotere beervlek kunnen vormen. Dus het scenario waar ik nu eigenlijk voornamelijk zie uitspelen, is ook omdat die RSI op de 4 uur zo oversold is, dat we hier wel een bounce krijgen. Wat we wel moeten zien is wat bull volume. En dan zie ik deze opwaartse driehoek in ieder geval uitbreken met een technische target van 10.619, 10.635 hier. Even iets lager plaatsen. En we worden waarschijnlijk wel gestopt rond die 10.500. Hè, de onderkant met de weerstand hier. Dus we zouden een uitbraak naar boven kunnen krijgen. Maar ik verwacht dan ook dat we een bear flag zullen vormen. Iets van een bear flag, iets van een rising wedge structuur die je hier ziet. Deze twee witte lijnen om vervolgens door te zetten naar beneden. Waarbij we een technische target hebben van deze bear flag van 9600. Wat dus ook samenvalt met die CME futures gap. Dus dat gaat interessant worden. Misschien een langzame grind omhoog voordat we verder doorgaan omlaag. En wat de bulls eigenlijk willen op de wekelijks ook, is weer boven die 10.500 sluiten. Om het bullish momentum op de hogere timeframes te behouden. Wat dus boven die golden pocket ligt. En we gaan zo direct ook nog even kijken naar de andere markten. Wat die doen. Want dit is het bullish geval eerlijk gezegd voor Bitcoin. Ik had verwacht dat de S&P 500 is bijvoorbeeld gisteren ook flink gezakt. Nou, daar gaan we zo direct wel meteen even naar kijken. Maar voor Bitcoin, kortom, op de korte termijn potentieel een opwaartse driehoek richting de 10.500 tot 10.600. Waarbij we een bear flag kunnen vormen en daarna door naar beneden. Kunnen we die 10.500 support maken, dan kunnen we nog doorgaan richting de 11.000, 10.900. Dus dat in ieder geval voor Bitcoin. Wil je ook leren traden? Wil je ook weten waarom je niet in paniek moet gaan verkopen, maar gewoon een plan moet hebben? Doe dan in ieder geval een basiscursus voor traden. Wat is het nou eigenlijk? En in de volledige cursus waarvan je de link onder de video vindt, daar leer je ook veel meer over emoties, psychologie en de juiste mindset. Hoe ga je om hiermee? Hoe maak je een plan? Wat is traden nou echt? En we hebben gisteren ook een aantal trades gehad, zoals die long die ik had, die naar beneden is uitgevallen. Die inderdaad waarvan de stoploss is geraakt. Dat is ook niet erg, want we zagen ook dat de koers daarna flink naar beneden zakte. Sommige trades win je, sommige verlies je. We hebben de afgelopen weken hele mooie trades gehad met 50 en 70% zonder hefboom. En ja, als je nu een paar trades hebt op support, want op support pak je natuurlijk een long. En als die daar doorheen gaat en je stoploss wordt geraakt, ja, dat gebeurt gewoon. Maar dat is waar je stoploss voor is. En als je de cursus hebt gedaan, dan kom je ook in de Discord community terecht. Waarbij je ook dus meerdere updates over de dag heen krijgt van Bitcoin en ook wel altcoins. En ook met de groep, iedereen kan zijn chart delen, ook voor de altcoins. En zo heb je meer oog op de grafieken. Goed, we beginnen met S&P 500. De wekelijkse grafiek. Kijken, hoe lang is de video al? 13 minuten, het wordt een wat langere video. Maar wat we nu zien is dat, eigenlijk had ik misschien wel verwacht dat de S&P 500 pas rond de verkiezingen van de president in november een grotere dip zou krijgen. En het kan zijn dat dit niet de dip is, maar dat dit een tijdelijke pullback is. Dat zou gunstig zijn voor Bitcoin. Dat betekent dat Bitcoin nog wel bijvoorbeeld richting die 9600 kan gaan, maar dat die daarna zal opveren. Maar als dit de dip is voor de S&P 500, dan wordt het interessant voor Bitcoin. En dan is het kijken, gaat Bitcoin misschien wel naar de 8800, misschien de 7100, wat de golden pocket regio is op de maandelijkse grafiek. En daarvoor kun je even terug scrollen of terug spoelen naar de video in het begin. Wat we op de S&P 500 zien in ieder geval is bearish. We zien hier een top en hier een top. Dus er zijn hogere toppen. Maar op de wekelijkse RSI zien we dus dat er lagere toppen worden gemaakt. En dat is bearish divergentie. Wat een indicatie is voor een verdere, een trend, een reversal, een omgekerende trend. Waarbij de trend dus naar beneden zou kunnen gaan.
Dus dat zien we hier, de rode lijn hier, de rode lijn daar. En als we inzoomen op de dagelijkse. Kijk, het is een flinke drop en het is zeker mogelijk dat dit een indicatie is dat we hier de top hebben bereikt voor nu. Op dit moment is daar nog geen bevestiging van op de dagelijkse. De laatste low die zit hier op, even kijken, 33,58. En we hebben nu een higher low gemaakt. Dus dat betekent dus dat we eigenlijk nog gewoon, even kijken, waarom doet hij niet? Dat we hier eigenlijk gewoon nog steeds in een uptrend zitten. En we krijgen waarschijnlijk bevestiging dat we een downtrend gaan krijgen als we hier een lower high maken en vervolgens ook een lower low. En dan is de kans groot dat we inderdaad toch ook in S&P 500 door zullen gaan naar beneden. Maar ook dan moeten we rekening houden. Wat gaat de Fed doen? Gaat de Fed dan in één keer weer meer printen om deze markten te redden? En gaan we toch weer vrolijk omhoog richting de volgende Fibonacci? Want het is nog steeds een uptrend. Dus dat moeten we zeker even in de gaten houden. En in dat geval zal ook Bitcoin verder gered worden. Nou is het allemaal in combinatie met de dollar. Dus die long die we op 10.500 ongeveer namen, als ik het me goed herinner. Dat was vanwege deze chart ook. We zagen dat de dollar die vertoont veel kracht eigenlijk. Dus goud is aan het dalen. En de S&P 500 die daalt nu ook eindelijk. En Bitcoin daalt natuurlijk ook. Dus je ziet hier eigenlijk een falling wedge structuur. En nou, die kwam hier tegen de weerstand aan. Dus daardoor dacht ik, nou, we kunnen hier veilig wel een long nemen. Nou, dat is dus niet zo gebleken. En ook de euro versus de dollar, die zat op support. En die is wel op support gebleven. De dollar is op weerstand gebleven. Alleen Bitcoin is flink gedaald. En zo zie je eigenlijk ook dat Bitcoin toch nog steeds een wat onvolwassene markt is. Met lagere liquiditeit, te veel hefboom-effecten, te veel mensen die met 100x gaan traden. Waardoor die koers ook of heel snel kan stijgen, maar ook heel snel kan dalen. Goed, de dollar. Als die hier wat verder corrigeert op de dagelijkse, dan zouden we wat ruimte kunnen krijgen voor Bitcoin om te herstellen. Maar als die nu hier meteen gaat uitbreken, dan verwacht ik ook dat Bitcoin toch verder door zal kunnen gaan naar beneden. Dus ja, er is een correlatie tussen de markten en die moeten we ook in de gaten houden. En ook dit deel ik in de Discord groep. Goed, dat was het voor deze video in ieder geval. Misschien vandaag nog een altcoin video, maar je kunt ervan uitgaan dat de meeste altcoins met Bitcoin mee zullen gaan dalen. Alleen twee keer zo hard natuurlijk. Want als we zien dat Bitcoin bijvoorbeeld 5% dalen, dan dalen de altcoins 10%. Sommige heb ik al gezien op 30%. Dit is voor mij wel een buy the dip moment. Ik heb gisteren ook in een groep gedeeld dat ik een aantal altcoins zal gaan kopen met deze dip. Als we richting de 10.000 tot 9600 dollar gaan. Ik zag dat een aantal van mijn orders al gevuld zijn. Ik heb nog meer orders laag staan. En de altcoins die ik ga kopen, die heb ik ook gedeeld in de Discord groep. Dus wil je daar ook meer over weten? Kom ons joinen, doe die cursus, dan zal je meer traden en ook waar we nog meer naar kijken. En dat was het dan voor deze video. Volgende week weer video's natuurlijk. Morgen een geschreven analyse voor bitcoinmagazine.nl. En ik zou zeggen, ja, happy trading, een hele fijne dag. Denk aan je stoploss en een heel fijn weekend hierna. Tot de volgende video.